Het smalste huis van de wereld. Een titel die vooral toeristen slikken als zoete koek, om het mooi te noemen. De rondvaartboten varen regelmatig langs deze gevel aan de Singel nummer 7 in Amsterdam. En het is natuurlijk heel interessant om te zeggen: and now we are sailing past the narrowest house in the world. Maar als je een beetje gaat zoeken, dan kom je erachter dat het niet zo eenvoudig is het smalste huis ter wereld aanwijzen. Meerdere landen claimen dat ze een exemplaar hebben waarvan Polen het vaakst wordt genoemd. This is what's being called the world's narrowest house. Not here, but right here. Sandwiched in between two apartment buildings in Warsaw, Poland. Kijken we naar Nederland, dan komen we toch al snel uit in Amsterdam. En deze stad heeft maar liefst 3 smalste huizen. Nou ja, bijna dan. Want dit huis aan de Oude Hoogstraat staat bekend als het smalste huis van Nederland. Sterker nog, sommige bronnen beweren dat dit het smalste huis van Europa is. Maar voor zover ik weet ligt Polen nog steeds in Europa. Dus of die titel waar is, kan ik nu niet bewijzen. Nou, wat ik wel kan vertellen is dat dit huis 2 meter en 2 centimeter breed is en maar 5 meter diep. Het is een soort miniatuurversie van een gemiddeld Amsterdams grachtenpand. Het wordt dan ook wel het kleinste huis van Amsterdam genoemd. Nou, naast dit huis vind je een beroemde poort uit 1616. De toegangspoort naar de Waalse kerk. En vroeger werd deze poort gebruikt om rouwstoeten richting de kerk te leiden. Nou, op de plek van dit huis en het buurhuis stond begin 18e eeuw een veel groter pand. Toen dat werd gesloopt, kocht de gemeente Amsterdam het stukje grond naast de poort van 10 vierkante meter. 2 meter breed en 5 meter diep. Precies de afmeting van dit huis. Dus nu weet je hoe dit huis op deze plek is gekomen. Maar ja, zoals ik al zei, heeft Amsterdam nog 2 smalste huizen. Het echte smalste huis is dit huis in de Generaal Vetterstraat. Een aardig eindje van het oude centrum van Amsterdam af, in de buurt van het Olympisch Stadion. Over de gehele breedte is dit huis maar 1,80 meter breed. Het huis heeft een woonoppervlakte van 35 vierkante meter, dus het huis zou zo'n 9 meter lang moeten zijn. Dus smal is het wel, maar echt klein is het niet. Die titel gaat dus naar de Oude Hoogstraat met zijn oorspronkelijke 10 vierkante meter. De 3 extra verdiepingen zijn er namelijk later pas opgebouwd. Dus als je het echt heel serieus neemt, dan zou dit met 4 verdiepingen zo'n 40 vierkante meter moeten zijn. Maar ik weet niet of de zolder ook als woonoppervlakte wordt gezien. Anders zou toch de Generaal Vetterstraat het kleinste huis zijn. Lastig hè? Maar hoe zit het dan met het smalste huis ter wereld aan de Singel? Nou, dat is dus helemaal geen smal huis. Dit is de achterkant van het huis. Supersmal, dat zeker. Maar als je kijkt naar de voorkant, dan zie je dat het in werkelijkheid veel breder is. Hoewel dit er niet uitziet als een voorkant van een huis. Geen voordeur, maar een grote garage. Dat is dan wel weer heel wat waard in het centrum van Amsterdam. Een eigen parkeerplaats. Deze deur is dus eigenlijk de achterdeur, die wel gebruikt wordt als voordeur. Als je kijkt naar hier de deurbellen en natuurlijk het ontbreken van een voordeur aan de andere kant. Heel onlogisch gebouwd. Dus dan komt meteen de vraag naar boven: waarom zou je dat doen? Nou, dat is best een interessant verhaal. Vroeger in de 17e eeuw betaalde je ook belasting als inwoner. Eén van die belastingen werd berekend aan de hand van de voorgevel van je huis. De breedte van de voorgevel wel te verstaan. Nou, rijke handelaren die wilden natuurlijk graag laten zien dat ze rijk waren en bouwden grote, brede huizen. De overheid die zag dit gebeuren en introduceerde de gevelbelasting. Het was voor sommigen dus een mooi spelletje tussen zo min mogelijk belasting betalen en toch enigszins comfortabel kunnen leven in een breed genoeg huis. Nou, mede daardoor zijn de meeste grachtenpanden hier dus vooral smal, heel hoog en ook heel diep. En ja, als je dan de belasting een beetje creatief wilt ontwijken, dan bouw je een supersmalle gevel aan de ene kant, vaak aan de gracht, en een heel brede gevel aan de achterkant. Voor de smalle kant betaalde je belasting, terwijl jij riant kon leven in jouw hele brede huis.
En een ander mooi voorbeeld hiervan vind je aan de Haarlemmerstraat 66 en iets verderop aan de Singel 166, mocht je weer een keer in Amsterdam zijn. Een tijdje later, begin 19e eeuw, had men een nieuwe vorm van belasting bedacht. Raam- en deurbelasting. Zo kon je van een afstandje zien of iemand belasting moest betalen en hoeveel. Nou, grote huizen hadden vaak veel ramen, dus ja, dan moesten de bewoners wel rijk zijn en dus meer belasting betalen. Nou, al snel vonden de bewoners ook hier weer een creatieve oplossing voor die we in heel Nederland terugzien. Gewoon een paar ramen dichtmetselen en de maandelijkse uitgaven gingen omlaag. Ja, we hebben het steeds over het smalste en kleinste, maar ook leuk om te weten is dat dit het breedste huis is van Amsterdam. Nou ja, de breedste grachtenhuisgevel van Amsterdam. Dat is dan ook wel weer een hele mooie titel, toch? In ieder geval een titel die iets duidelijker is dan die van de smalste. Nou, we konden hier komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dank je wel daarvoor. En ook veel dank aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwéér.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.